Fysiek en digitaal voetballen op de voetbalclub. De aankomende 10 weken kunnen leefhouders haar een hert opheljen in de voetbalkantine van Beekwijk Dokkum. Het leeft altijd wel in speeltjes en vooral FIFA bij de voetballers. En, dat is natuurlijk wel een mooie manier om in contact te komen met de jeugd. En om te vreden wat ben hun behoeftes eigenlijk en hoe kunnen wij daarop inspelen. En ik denk dat het een heel mooie manier is om daar op in te spelen en om ons te laten zien. En dat ben ik denk ervan door. Ja, zeker. De fysieke en mentale inspanning combineren is misschien wel de wijze om jongeren achter het scherm bij te krijgen. Bij de jeugd voelde de eerste FIFA op de club goed in de smaak. Nou, het is wel fijn. Ik speel zelf ook FIFA en nu kan ik het ook met mijn vrienden spelen. Mark, wat vind je van FIFA op de club? Ik vind het gezellig om met mijn vrienden FIFA te spelen, want als ik toespeel dan was het gewoon het onbekende meisje die het net kist. Wel leuk, want het is wel eigenlijk zo leuk om te doen en gewoon als je niks had te doen, kun je gewoon hierheen fietsen of in de auto hierheen komen. Vind je het belangrijk om dat ook te kunnen spelen bij de voetbalclub en waarom? Ja, ik vind het gewoon goed, want sommige mensen die kunnen dat niet betalen en die kunnen hier komen spelen. Naast FIFA kun je voetballen op het veld, in de panakooi als een potje darten. Ook tafeltennisje is in kwart mogelijk. Wij denken dat we een IM club binnen. En dus toen de buurtsportcoaches mij dit initiatief kwamen, dachten we ja, dat doen we mee. Wist hoe daar is dat relatief de kantine toch vaak leeg. Dus het is ideaal in deze periode natuurlijk om te laten broekje door deze club. En vooral lekker om mensen bij elkaar te brengen. In april worden het 10 weken afsluiten, maar in Grut, je riep het al, FIFA-toernooi.